Zijn we dan? Dit wordt hem, Lara. Spannend. Doosje. Aan jou de eer. Ja, kijken wat eronder zit dan maar. Ja, doe maar. Oké. Deze ken ik. Klussen. Ja, dat kan ik niet. Het is ook niet mijn sterkste kant. Ik weet niet. Lees jij hem voor, alsjeblieft. Oké. Beste nu.nl-redacteuren. Hoe krijg je een kapotte schroef uit een plank? Elke klusser kent dit probleem. In deze video testen jullie een ogenschijnlijke simpele lifehack. Maar is deze lifehack super handig of totaal nutteloos? Ik zou zeggen, plaats er gewoon iets overheen en dan zie je hem niet meer. Precies, gewoon wegstoppen. Ja, toch? Oké. Ik bedoel, iets eruit halen. Dit is een video? Ja, laat maar zien. We zullen kijken. Elastiek? Hoe dan? Oh. Oké, dit is echt... Dit moet het simpelste van het... Ja, maar dan scheur je dat elastiek toch? Dat duw je toch helemaal kapot? Oké, we zijn niet handig, maar zelfs wij moeten dit kunnen, neem ik aan. Ik hou hem vast, doe jij hem? Oké. Is het met de klok mee of tegen de klok in? Wacht. Daar is een ding voor. Er is altijd zo'n vast... Righty tighty, lefty loosey, dus links. Links, tegen de klok in. Ja. Oké. Maar zo zie je toch niet of je hem in dat ding hebt? Ja, dat is toch gewoon voelen? Wacht. Ik kijk er even onder. Oké, kijk. Je moet hem zo houden. Heb je nou? Ja, maar dat maakt toch niet uit, want de schroef is toch kapot? Ja, maar... Nee, goed. Oké. Doe er maar in. Oké. Ja, dat... Here's that singing bird again. I'm daydreaming. Let me count the ways. Lekker systeem dit. Je ziet niet meer waar je mee bezig bent. Nee. Ja, dit werkt gewoon. Goed. Het is wel moeilijk. Hij zoekt vanzelf grip inderdaad. Yo. Ik kan opeens overal blokjes hout voor weghalen. Wat vinden we van deze lifehack? Ja, ik plaats gewoon altijd iets over iets anders heen als het niet gelukt is. Ja, maar goed. Kijk, je moet het zo bekijken. Het werkt wel. Werkt het? Het werkt. Het werkt. Dus, met andere woorden... Heb je elastiek in huis altijd? Ja, vast wel. Zijn simpele dingen. Ik denk dat we kunnen concluderen dat dit een hele handige lifehack is. Als je heel veel vaste schroeven op plekken hebt die je daar niet meer wil hebben. Inderdaad, als je dit één keer doet, dan gebruik je het sowieso de volgende keer weer. Ja, eens. Ik ben Lara. Gaan we niet veel beeld in beeld doen. We can take revenge, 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 revenge is sweet.